Het gie Spaans in de jurykamer naar die Japanse start. Kwestie van een Franse slag? Goeien en welkom bij het Scootje Journaal. Dat we even van binnen doggen, want het is hier meer waar op de Vluizen bij Elahuizen. Dat van de middag zielt waar. Een beetje een aparte zielerij, maar zeker een aparte stad. Die Japanse stad. Daarover praten we dadelijk verder met Gjalt, uw eigen verslagjouwer middags op de radio. Maar ik, Lodewijk Meter van het Huizenmescootje, zit aan tafel. Hij zielde een prima wedstrijd, alhoewel hij verleer ik weer. En Pieter Brouwer, de oudskipper van het Jereveen. Hij volgt het nou van de kant. Ik met hem praten we verder over die Japanse stad en hoe het hem nou vergiet. Maar vanzelfs beginnen we in Elahuizen. Nadat ik zei dat we muziek hebben van de Black Atlantic. Maar we beginnen in Elahuizen. Dat, nevens mij, het hele hier niks te dwaan is. Op een dag na. En wat gebeurt er dan? Dit waar. Goedemorgen. Ja, wat zal het worden vanmiddag? Ik hoop dat het in elk geval droog wordt. En dat de wind een beetje constant is. En dat we in ieder geval toch nog weer een mooie zielerij krijgen. De regenkaart. Ja, het is de regenkaart. Ik wil net zeggen, is koers gekost? Nee, het is voor captains zitten. Ik zie je net een skipper trouwens. Die eet aan boord. Ja. Dit is voor de minder bedeelden, zeg. Zit dat eruit en net voor? We hebben zo'n mooie week gehad, maar mooi waar. En je bent in Elahuizen. En het draait. We hebben wel diehards, hè? Die gewoon met regenjas aan op het terras komen zitten. Dus wat dat betreft... Ik snap het net. Nee, Dan ben je wij SKS snappen het, ik en ben dan bij heb je de grijden achter je op een foto. Ja, elke iets goed zit erachter maken, nou. Dit is toch een Ja, verkeerd plak om ja. een foto te maken. Dit is toch niks als achtergrond De voor kele de vlakte. scooters. Ja, daar ergens achter de sletten maar, nou. Maar die schuffen net. En dat mag ik natuurlijk helemaal net zeggen. Elahuizen broest het hele hier terug. Dat denk ik in elk geval geldt. We zitten dadelijk aan tafel met een oudskipper en een skipper. Maar als kundige kunnen zelfs heel goed uitlezen. Wat is nou de Japanse start? De Japanse stad met de vlaggen, ik vind het haast een hele piratenvlag uiteindelijk, want er zit een mooi zwarte plak in, dat zei ik ook al. De Black Spot, als die vroeger kriegst, dan wie is het aan de beurt in die piratenvrouw. Nou, toen zei ze al, de gong je Spaans. Nou, dat gong het uiteindelijk, dus denk ik van Dirk Jan, wie maakt nou wat je hoe het is. Maar zodra als die vlag gehezen is, biedt 4 minuten signaal. En dan hing die vlaggen er eens in, dus dat kennen ze alle jaren zien. Dan haast nog in het 1 minuut tijd, voordat de daadwerkelijke start is, mag je net meer in het wedstrijdveld komen. Dus dan mag je aan de andere kant van de startlijnen blijven. Al loopt die linie ik helemaal het wedstrijdveld oer, dan mag je net aan de kant van de baan komen, of van de route Dat is komen. toch altijd zo? Ja, nou ja, uiteindelijk is dat ik wel zo. Alleen als je bijvoorbeeld op lang waar een hele kwarte startlijnen had zoesten, hadden ze dat wel eens vaker die en dan zullen ze nog even aan die andere kant terug. En ze doen het echt in het dip starten, dus dat iemand een valse start maakt en die krijgt wat ruimte en die denkt van ja, ik kan er correct een snel wolwever omgaan en dan ben ik misschien wel vals starten. Dan dip ik hem en dan ga ik er weer terug. Maar zodra het nou in dat 1 minuut, binnen de start, in die 1 minuut tijd, op die kant komt, mas boeten de starttonnen om opnieuw starten. Ingewikkeld. Ik denk wedstrijdverslag. Elke lok. Dan zullen we die start en dan zullen we jou inderdaad wat bovenin liggen. We vertellen er aanstonds wel wat meer in. Want we zullen nu naar Snits en Grauw. En die lijn onderin bij de tonnen. En dan moest die ik helemaal lezen. En Dracht en de Zuidwesthoeken die vergriemden er al en wat zijn. Maar die een te let bij de start. Even zien op de orenkant. Hele mannen. Ja, hij liet het mooi voor te komen. Ljouw het leidt er. Akkerem leidt er. Maar hij komt net goed voor. Want ze moesten al hier, als ze die kant winnen, achter elkaar del. En maar houden. En maar houden. Want
die lijn hoe stuurboord en de lijn hoe de verkeerde kant. En dat Elko Rijn er een keer tussen trok je het met het Jereveense scootje. Dan moet iedereen voor hem wieken, maar dan komt er op de andere kant. En dan moet hij weer voor iedereen wieken. En zo ging dat wat in de Rijn en in het stille waar. En dus lei Grauw voorop bij de tonnen. En hij lei een mooi eindje voor. Ik dacht op dat moment, die show hoe het net werd. Die bloedt gewoon de winnaar hier op Eerlehuizen. Hadden we vaker de dingen eerst op betonnen en dan voortwijzen en dan show je wel. Maar achter hem, ja, daar komt neef Douwe van Snits. En die had wel eens weer Huizum vlak achter hem. En die had de Langwar vlak achter hem. Maar de Douwe Visser van Snits, ja, die hier hem voornaam. Ik wil eens wat dichter bij komen. Nou, dan komt Huizum erom. En dan komt Langwar erom. Dit al hier wat krek en behiept. Want ja, volle wien wie er nou ik weer net. En dat weer helemaal net leuk van de media. En je ziet het maar in die mierige Rijn, de hulletijd. Nee, zo mooi wie dat net. Nou, Lemmer scoorde er mooi tussen. En de Jouwer kwam er ik bij. En dat wie ze wat wel de topgroep wat je hem sjoggen. Naar het veld wat hier naar de onderste tonnen weer op en neer gaat. En dan show je Grauw en Snits voorop lezen. En dan op het redden plakken Huizum. En ze doen het mooi. Hè. Ze dachten dat ze wat aan het zeil markeerden hier in Juster. Maar je het zeggen, maar misschien had ik vannacht wel worden verhoren. Dan show je dat helemaal net meer. Nou, en dan komen de ogen. Maar dan komt ineens Douwe van Snits. Die komt dicht bij Douwe van Grauw. En maar heuger, en maar heuger, en maar heuger. En Douwe Grauw die denkt van, ik weet net, had ik dit wel hoor. En Marcien, Nijl Koor. Het wie een werkelijk schitterende strijd. Ja, en dan begint de fok te slaan bij Grauw. En dan kennen diezelfde heugte van Douwe Snits net horen. En dan bloedt er wat hopeloze achter in een soort Arne op het voordek. Alles van Douwe, wat dorst eigenlijk, want de stuurste te heug. De kerst te heug net, dan was naar beneden sturen. Ja, en dan roept de Douwe al, doe maar Douwe, Gindo maar. En dan Kesto het eerst op betonnen komen, dan kom ik er wel achteraan. Sassiele is natuurlijk schitterend werkelijk. En die beide mannen hier de samen verschrikkelijke willen om dat ze haar de heulen met je narren. En dan komen de oren dichterbij, bij gelijks Langwar. Maar ja, dan moet je, als je om betonnen binnen, dan moet je niet weer tussen die lavier in de skippen terug. Hoe komt dat? Bij een Kramer shot eens even. Johannes Meter, en maar vregen, en maar schreeuwen. En dan zitten daar de oren. Nou, zo moeilijk is het dan op zo'n stille midje in die mierige Rijn daar op Eerlehuizen. Grauw en Snits. Vaderwien, daar komt Grauw weer. Jonken Snits. En dan komt zei Snits van ja, ik kan daar helemaal net aan de pas komen. Want Douwe die leidt aan de kant van de tonnen. En dan is Douwe Grauw weer voor. Om het maar even zo te nemen. En Douwe Snits die moet genoegen nemen met het tweede plak. Leuk hoe ze bij de man Sinnelkoor vochten. En dus koer de rest. Ik word mooi bijbluwen. Want je kon er dicht bijbluwen. Wat wie verschrikkelijk werkje van die bemanningen. Om elke keer helemaal op tijd klaar te werden. Nou, Douwe Grauw is bij de tonnen. Die ken aan het werk. En Douwe Snits, die bloedt in de buurt. Njonken koor, de hele midje. Njonken koor, de hele midje. En zij is het beeld van de boppenkant. Snits kan er net goed in het volgende cruiserrek op eenzelfde wijze bijkomen. En dat betekent dat Grauw de zaakjes weer wat beter voor elkaar had. En dat je naar de tonnen komen kennen. En dat Grauw voorlopig voorop bloedt. Snits erachter en Huizum op het derde plakje. Zullen we eens even zien? Had er wat markeerd aan het zeil? Ik kan me net voorstellen dat juist markeren. Maar ik had net zoen. En Joert, dat zit al prima voor elkaar. En hij bleef vaart houden. Maar je merkt aan zijn verzels van Lodewijk Meter. Want hij zit toch vrij grutsk in het studiootje. Dan komen de oren alweer. Jouwer zit erbij, Langwar zit erbij, Lemmer zit erbij, Jenne Waard, die kwam weer een beetje op. Maar Akkerem die bleef bijvoorbeeld Hulbord achter de klassementsleider. Ja, en dan ontstaat er een situatie om met tonnen komen. En dan roepen ze dan. Want ze beweren al dat Johannes Meter van Langwar die tonnenrekken had. Dat had ik wel dienen met de geek, maar hij rekt hem net in het skip. Zijt er te meesten. En dat maakt het er goed duidelijk aan de oren skippers die daar achteraan komen. Komt Jouweren daartussen toch glieren. Want die denkt alleen maar aan snelheid horen en snelheid horen. En zo volle mogelijk naar voren.
En dan komt Jenne Wout achterom, die het weer aardig die op het lijst. Maar in het begin toch de volle verlen had bij dat achter iedereen langs te gaan. En dan kom je net meer naar voren, want ze krijgen soms ook hele rare aansissingen daarachter. Nou, dan zie je wat er in de laatste route gebeurde. Dan draait Lodewijk Meter, dat draait Snits mee, die gaat in de verdediging. En Grauw draait ik in de verdediging op Snits. Maar die komt bij de ton uit in één keer en die hoort met een slag ophelje. Ja, en dan is Douwe Grauw zelfs baas in deze wedstrijd op Eerlehuizen. Dan is er geen enkel probleem meer. Dan wint hij deze wedstrijd op Eerlehuizen. En komt Snits op het tweede plak. Ja, komt hij wel op het tweede plak. Want dan komt Jouwer aan. Even zien onder Huzem. Ken ik daar onder Lans? Ja, daar ken ik onder Lans. En die maakt dan Beliers aan. En dan maar op wij naar Snits. Zo dat misschien herkennen. Want in die vaderwiese rekken breed uit. Kennen een heel soort. Ja, daar kennen een soort. Nou, en zo komen ze om de tonen. Komt Lemmer. Dus ja, die altijd een vermakelijk duel. Daar van al die skippen die dan om elkaar denken moesten. Maar daar waren ik enorm goed om elkaar toch. Want er was geen enkel protest. Ja, ik ga een vlagje zien bij Ljouwert. Maar dan weet ik net hoe dat ouder is. Maar dat heb ik letterlijk net meer zien. En we zien dus naar Grauw. Naar de winnaar van deze middag. Heerlijk. Won van iedereen. Maar ik won van Neef. Uit de start waren wij beter. En toen het tweede loopje toen kwam er onder ons en dan begon Douwe te stekken en te wiezen en te doen. En daar moeten we nog even wat op bedenken eigenlijk, want toen vallen wij stil en toen konden de krijg verlangs. Maar ja, daar jouw het net op voor de wind. Toen hebben we het volgens mij heel goed opgepast. Ik ben een beetje bij hem vergeet en we konden mooi bij de tonnen ertussen. Toen gingen we weg, precies al lopen. Douwe weer onder ons en wij erboven. En toen konden we wel racen. Dus dat is dan ook wel weer even leuk voor de moreel. En nou ja, toen dat heel Wiener, ja, toen gingen we het eigenlijk. Ja. Hey, je won. Geweldig, super. Gefeliciteerd. Dank u wel. Hij won. En deze man, die waren tweede Dirk-Jan Reijenga. Want die verslaat in het stukje van Wien Snits nog even. En gaat daar op de finish. Maar wat gebeurt er op die finish? Daar worden ze helemaal net afsketten. Hey, en dan komt de jury erbij. Ja, je hebt een dipstart gehad. In de laatste minuut van de start. En dat mocht nevens de vlaggen, de Japanse vlaggen, in blauw en zwart, mocht dat net. Dirk-Jan is ontevreden. De jury zei hoe dat uitleidt. En er is dus een protest. Hij is disqualificeerd, Dirk-Jan Reijenga. Maar die had een protest. Zien deze juryman. Dat wordt nog uitvochten. Als hij een lulk is, nou, dan is hij goed lulk. De uitslag van Joert, Grauw wint dus. En nevens deze uitslag is Snits tweede worden, Langwaard treden, Huzem vierde. Dan de Lemmer, Drachten, de Zuidwesthoeken en dan Jennewoord. Ljouwert, Wortsijn, Akkerem, het Jereveen, Drachten en hier stiet dan nog de Jouwer op het 14e plak. Het algemeen klassement zo dan zou wezen. Akkerem op het eerste plak met 16,2. Langwaard tweede 18,9. Grauw 19,8 en Snits 21,9. Jennewoord 22 punten. Dan scrollen we even terug naar Drachten, Ljouwert, Wortsijn, de Lemmer, Starem. En dan Drachten, Huzem, de Jouwer en het Jereveen. Hielendal onderaan. Maar ja, het keer weer hoe de kop als dat protest uiteten is en de winst voor Dirk-Jan Reijenga is. Geertje de Vries, do wist bij het juryberieën en de protestkamer was de uitslag. Nou, de uitslag is dat het protest van de Jouwer takkend is. Dus Jouweren is Joert tweede worden. Jouweren is tweede worden. Wist ik wat de argumentatie is? Ja, de argumentatie is dat Jouweren wel even zo die startlijnen west heeft, maar dat we net binnen die minuut. Dat we jeder als die minuut die telt. Doet die minuut in je kring gang, toen lag Jouweren achter de startlijnen en nu is het er ik net weer hoe in de west. En dat is nou dus duidelijk worden. Dus de Jouwer gewoon tweede. Dat betekent dat Jim vijfde worden. Lodewijk Meter van Huzem. Maar goed, een plakje, dat maakt dan ik net zo volle uit. Hier is dit verwachten? Nee, maar ik vind het wel het eigenaardige uiteindelijk. Ze ziet hem net al. En ze kennen nou een fout daar. Dit is uiteindelijk dus in mijn optiek net mij te maken. Want ik bedoel maar van, uiteindelijk is Dirk Jan, ja, die is nou natuurlijk er helemaal voorbij. Maar zie jou dus staat dat er... Ja, dat droeg staat, maar waarom hij ze dan vlaggen uiteindelijk als commissie en je ging er zelf verkeerd mee om? Dat vind ik wel heel eigenaardig in die zin. Doe is het, want ik Dirk Jan, die dat ik erop, maar over dat bordje.
Dirk Jan zei je hem jaar een bordje te tonen. En dat schijnt in de vergadering was te halen Lorewiek. Dat is, Ja, net mij wie dat ik zou, want ik heb me daar, ik wie daar op zien eigenlijk. Ja? Maar volgens mij zouden wij het al praten hebben bij de SKS-vergadering, moeten ze ik nog terugnummers tonen. Ja, maar dat zie ik dus ik van Dirk Jan. Ja, ze maakt het gewoon aan. Voorts bij de zaak. Dat is nog helemaal, dus de discussie net best. Nee, Nee, maar dan heb ik misschien nog wel een hele domme lekenvraag. Maar als nou bepaald wordt dat het net binnen die minuut weer, hoe kan het dan dat ze dat net wisten? Hoe kan dat? Ja. Moeilijk, hè? Net goed zien. Ja, maar hoe beelden we waarom? Hoe doe je dat dan? Nou ja, dat geldt net. Foto's en beelden, dat wordt net beroekt, dus uiteindelijk net. Zoals mij, ik bedoel, maar dat zien we natuurlijk van de week op de Feyenoord weer natuurlijk ook met het bordje. Ja goed, je kan een laserlijn nog in lezen, dan kan een meestal nog een volle fout, maar je krijgt het met het voetbal in met goals en al. Ja, wil je dat alle jaren, wil je dat net alle jaren. Maar ik vraag me jou, waar had deze regel betocht om die erin te brengen? Komt dat bij de SKS-wij, komt dat bij de Skipperswij? Maar nee, komt bij de Skipperswij. En ik woon een beetje bij de wedstrijdcommissies, omdat wij oriënten wel eens treiken gewoon staat en dat het gewoon verschrikkelijk uitrol. En toen hebben ze de Japanse video's gehoord. Dus nog niet toch? De Japan, de Chinezen misschien? Pieter Koersto deze regel? Nou ja, ik ken hem nou ook dus. Maar ja, maar hij is nog nooit broekt. Nee. Nou, maar hier komt ik uit het wedstrijdreglement bij. Ja, hij komt uit het boekje bij en hij is 12, hij is van die Japanse en dat is dan omhellig, maar er zit er zelf nog niet bij. Hij staat op die, het is gewoon disqualificeerd. Weet ik net als we nou intussen de beelden nog joggen. Ik zag even in de camera naar je. Ja, daar is het dan. Ja, je zult er misschien, ik vind er niks van. Maar ja, ik vrees je me echt al hoe je dat nou dan weer omdraaien kan als je Jedder zegt dat hij wel binnen die minuut. Nou, volgens mij lijkt hij binnen de minuut weer beneden mij. Zie, want ik was de krijg boven. Dan moest net zijn, zat die leider nog onder. Zie, dan zielt hij al naar beneden. Wie zit er heel tijd op te letten van zo die vlagen wel, zo die vlagen er net in komen. Dat is op dat 4 minuten. Ja. Toen waren dat al en toen ziet me zelf ik die lijn over te zien. En ik bedoel maar de eerste keer weer overduidelijk dat er een hele soort valse starten in. Dus dat we een algehele terugroep. Daardoor hadden natuurlijk toen ik besloten om die Japanen erin te doen. Omdat ze op Palaver al om hier dat ze misschien de finishen wonen, maar die inzakje in de wien. Alleen ja. Dan dit net zo, want uiteindelijk iedereen zit er nevens mij. Toen ze het signaal joegen, zit ik onder die lijn nevens mij. Ja. Dus ik was zelf ook wel een beetje verrast dat het er uiteindelijk uitsketten was, of net uitsketten was toen de finish in. Pieter, is dit nou een flater van de SKS? Nee, ik denk niet van de SKS. Van de jury? Ik denk van de wedstrijdcommissie. Van de wedstrijdcommissie? Ja, die mensen die hebben toch die tijd. Dus ik wil en die showkaartje op mijn lijn showen. Dan moet je toch zeggen van nou het is nog 1 minuut zingen of zo, of 1 minuut 20. En dan moet je toch op een gegeven moment dat zien wat jouwer doet. En is het binnen die minuut, dat mag je dan niks zien, denk ik. Nou, we laten we maar even de Japanse start voor wat het weer. Want de wedstrijd, hoe heeft hem bezongen? Een heel veel voort. Heel veel woord, ja. En dan is het, ik haast net meer te volgen. Nou goed, ik bedoel, je hebt wel net probeer de meesten een beetje de kennis die je hebt, dan show je het wel een beetje. En je hebt de verrekijker erbij. Maar die natuurlijk ook wel bij de bovenste boei, de tweede bovenste boei. En als het dan weer verder voortgaat, dan is het natuurlijk een heel oor verhaal. Dan denk je wel dat je het showen, maar dan is natuurlijk het beeld het veroordeeld dan gewoon. Ja, die aparte wedstrijd. Ja, maar toch wel heel mooi om naar te zien. Ja? Ja, vind ik wel. Ja. Wat wie er joert voor die... Ja, nou ja, die winstgifting komt erin. En als je op een gegeven moment toch, bepaalde skippers die reageren erop. En die show op die ene worden misschien de vlaggen. Wij zijn van tevoren niks. Ik zei nou, dan laat een clipper of zo, die laat je niet bobbenwallen hoor. En dan zie je al een heel skof, die vlaggen die vrij rond uit het noorden wij. Nou, ik zei, dan zult mij benijden wie daarop reageren zullen. Ja. En dat is, de Gerard die een hele, of Gok, voor het nakomen reed. Ja. En dat kwam net helemaal uit. Maar die wil heel... en vooral met die verloren die dat later. Ja, maar want ik wil me daar toch wel even over hebben. Ik moet dan twitteren, dat vind ik leuk. Dus ik al een hele mooie tweet. Prachtig solide tredde plak van Huzem. Ja. Wat gebeurt er dan? Nou ja, de lijstmachine draaien daarvoor in. En daar was ze gewoon op elkaar eigenlijk. Hè. Draait grauw, draait snits. Dat is gewoon in die aanval bezig. En dat is gewoon... maar valt het dan wel om? Of denk je van dit treddeplak, ik wacht je dat hun meer een fout maakt? Nou, ik wie toen met treddeplak bezig, zo het al. Maar je moet zelf voorsprong. Ja, dat is, maar ja, snits ik. Ja, dat is zo. Maar dan verliest echt plakken. En daarvoor. Ja, daarvoor, dat is gewoon daar en dat is echt niet normaal. Nee. En dit zit weer gewoon zo, maar het is mijn huis en ik zo,
maar één foutje te maken. Nee. Maar wie het nou een inschattingsfout vandaag? Nou, net echt. Dat wie gewoon even de verkeerde beslissing, denk ik. Dat is een inschattingsfout. Nou, van mij weer wat een onvallende beslissing, want misschien houdt niet meer net rekening mee dat er nog meer krempers zouden Dat winnen. bedoel ik. Nou, we zitten er op een gegeven moment zitten we niet slagen. We kregen wel ietsje minder, maar wij kregen hem hier onderin steeds beter. Maar bovenin weer helemaal eigenlijk net normaal, want de flow is er heel in. Ja. Nou ja, als er dan op een gegeven moment midden in die massa is, komt dat daar niet meer. Nee. Nou, want wij zeggen wij, want we zijn nou 4e, ben we nou wel. Ja. Nou, echt tevreden ben we nou. Nee. Dat zou we aan het, maar we zitten misschien in mijn tussenslag naar boven moeten. Ja, dat is allemaal achter mij. Ja, goed, dan ben je 4e worden, dan ben je nou weer 5e worden. Ik ben in West-Indië, Ja. dus geen 4e, hè? 13e. Tweede Dat was vierde. 4e. Ja. Nou, je wordt 13e. Ja. Nee, ik bedoel, nou. Ja. En dat kan je dan niet bedenken, samen hoort erbij. Ja. Nee, Daar komen we dadelijk zo ik geloof verder dat praten. iets van 8 punten is op nummer 6. Ja, we zien het nou. En intussen luisteren we naar muziek van de Black Atlantic. Geert van der Velde, excuses. Geert, wat heeft ook mijn zielerij? Ik heb vroeger wel op een hoop lessen gehad. En ook tot mijn 16e, 17e of zo, dat we vaak het meer op gingen. Ook wel een huisje in Heeg gezeten en zo. Dus er zit wel een wetterhert in die. Ja, wel bij mijn familie wel. Vooral van mijn vader, die mag nog heel graag het meer op gaan en wel varen. Maar hij heeft de boot weggedaan, dus dan zeil ik ook wat minder. Ja, dan zil je moeilijk, hè? Ja. Als je geen boord meer hebt. Ja. Nee. Nou, daar ben je ik net om te zielen. Daar ben je om u te vermijden met prachtige muziek. Wat voor nummers spelest? Hall heet het. In the silver eye of the storm, there's nowhere to breathe. Every constellation is swallowed by solving emptiness. Sometimes I imagine my death on the tracks is to keep that to myself unfair to you. I fear the depth of the sea and the darkness that sustains me. The night is shoreless. I cannot recall the last time I loved you the way that you deserve. I try almost every day and fall short. There's no way to arrive without regret. Sometimes I imagine myself a widower with another wife. Am I untrue to you then? Jettison all the pain into darkness when the dawn chorus begins. And I've been through no great tragedy. I can't imagine that would make me a better man. And I've lived through no great tragedy. I can't imagine that would make me a better man.
De boot begon er al op mij te wiegen. Prachtig. Ja. We praten verder. Hoe het goed is, Siel. Eerst maar even met Pieter. Want het is voor het eerst als het night zien hier op het Jereveen Zielen nou aan de kant bist. Ja. Hoe is dat? Ja, het is eigenlijk wat zandje hier. Hè. Dus het, ja, maar night zien hier Jereveen. Ja. Nou, naar zandje hier. Ja. Nog erger. Ja, nog erger. Ja. Nou, het is heel dubbel. Dat is, maar goed, je neemt op een bepaald moment de beslissing en dat moet gebeuren. Ja, maar het is wel dubbel. Ja, ja, dat soms wel eens heel zeer. Ja? Maar dat is, ja zeker. Dat is, ja. Je iets nemen omdat het in wezen, ja, toch een gezondheidsreden, weet ik veel wat, dat je dat wel maakt, dan ja, is het toch als de manier weet, nou, loslaten maken. Maar dat is, ja, ik ken nou heel veel mooie dingen. Ik bedoel, Harm, muziek, Eldert. Ja. Ik bedoel, die zien alle draaien ik nou op verschillende scootjes, dus ik bedoel, het giet zo mooi als wat. Jawel, dat giet zo mooi als wat, maar het doet heel zeer. En de zijs, het komt, ik trouw de manier waarop. Hoe is het? Nou ja, ik bedoel, je hebt jaren in de zone grens zitten, steeds maar in de binnenvaart. Nou, op een bepaald moment ik trouw de bouw natuurlijk, hè, en dan maak je op een gegeven moment een keuzemaatje, en omdat dat net meer gaat. Nou, en dan kom je, omdat je een schip hebt wat eigenlijk op een heel veel plakken wil komen kennen, en dan kom je in de vrije vaart. Ja. Nou, en dan kom je op plakken midden in Duitsland, het zuiden van België. Het ging gewoon niet meer. Nee, dan moet je, maar ik om de manier. Ja, omdat je moet er eigenlijk al, nou ja, zeg maar midden van april al beginnen te oefenen. Ja. En dan moet je dat loslaten. Ja. Want, maar het kon net oors, maar heeft er wel spiet van? Nou ja, spiet, ik ken er wel spiet van hem, maar het is net oors. Nee, het is net oors. Maar ik liet het net los. Ik bedoel, het is je hele leven is zo west dat je met scootjes erbij wien, ja. Op een PRI maar ik bedoel, en dat liet ik net los, want daar hebben we ook heel graag bij wezen. En dan heet wat prachtige Svan. Ja. En die hier toch ik skipper voor de kind, of net? Ja, nou ja, goed. Dat is net een beslissing wat aan u leidt. Nee. Maar als heid? Ja, maar dat komt nog wel. Die jongens ben 31 en ik bedoel, ik was zelf 30. En dat vond ik op dat moment, dat vond ik net hard. En ik bedoel, Alco is nog 34 en ik bedoel, ik denk, nou ja, ik hoop in ieder geval dat de kans krijgt dat er een ontwikkeling kan. En ik denk wel dat dat lukt, maar dat heb ik wel nodig. Dat Jereveen is die nog onderaan? Ja, dat doet zeer. Dat doet ik zeer. Ja. Alco zei juist van ja, we moeten u zelf de tiet aan. En hij team, ik moet wennen als skipper. Ja. Hij had zelfs ik nog in die zijn, ik weet nou was het Hest als skipper. Maar toch doet het zeer. Ja. Want? Nou ja, goed, ik bedoel dat skip dat jet er natuurlijk net. Wij hebben natuurlijk de laatste 2 jaar hebben wij natuurlijk gigantisch aan het ziekje geweest. Omdat je die kantometers in leveren in maten. En dat zal het net alleen wezen. Maar het is wel een aderlating natuurlijk. Ja. En wij hadden toen de keuze namen, omdat we die 4 kantometer inleveren moesten, om zo lang mogelijk maar uw oude spul te zien. Ja. Nou, en dan krijg je op een gegeven moment die ommekeer. En dat je met oren tuigen zielen matten en dat je daar maar verschrikkelijk kon wennen. Nou, het eerste keer dat die verschrikkelijk wennen. En vorig keer, ondanks alle toestanden die we hadden, hier wij het gevoel wel. Ja, en nou bissen we weer om bij jou op een of andere manier, dat het zeer. Lodewijk, is dat die een leven zonder scootjeszilm trouwens voorstellen? Nee, dat is onvoorstelbaar. Ja, toch kind, hij leeft nog. Ja, maar hij is er nog wel bij. Ja, hij is er wel bij, ja. Want ik had hier niet meemaken, dat kon ik kans dan. Nou, verschrikkelijk. En vooral grauw, hè? Ja. Oh, dat is net normaal. Ja? Wat gebeurt er dan maar als je er net bij wezen kinderen? Nou, ik ging grauw even een traantje weggepinkt toen. Ja. Dat wel, denk ik. Nou ja, ik ken niet googlen. Maar dat is dus, het zit saai in hier en zien, zeggen ze dan, daar moet je bij wezen. Maar dat is al lang net klaar met hij, toch? Natuurlijk niet. Nee, mama, je wordt voor vol onjongens in het werk. Ja, nou, waar ben ik vol? En als je een dive huurt ik, dan zak je van treffen naar 4 en wij zijn gewoon net tevreden. En dat is je kunt beter nog. Nou, dat is momenteel goed. Wij gaan er gewoon voor en dat slappe gedoe is gewoon houden. Voest op tafel. Ja. Wist een hudde skipper? Nee. Voor de bemanning? Nee, dat dan weer net. Dat valt woord daar. Ja, maar je toch, het is leuk om te zien, toch? Nee, absoluut zeker. Dus ik bedoel, zo'n route als Juwet, je maar goed
op je vinkertouw zit om te zien, want dat niet de commissie doet heel goed, maar die draaiende wien, ze hadden ton monsterachter versleept. Ja. En ik bedoel, maar als tijd Maar is ik dat net op les en of dat dus misschien krijgt te let en dus nog een slag wijst helemaal naar het waarde, ja, dan ben ik te Hij let. is scherp. Ja, nee. Maar dat is toch fijn dat je er weer... Natuurlijk, dat ik. We zijn heel hier mee aan de gang. Dus, en ik echt een ambitie, hè? Jij bent in februari al begonnen? Ja, zeker. Ja, dat weet niet van de eerste, denk ik. Nou ja, van de morgen ik. Heel betiert uit lang waar wij. En jongen hoe zien we weer op een mar. Ja. Want het ziet net helemaal naar je zin. Nou ja, dan even wat proberen. Maar goed, dat wie juist er uiteindelijk nog bij natuurlijk wel vaker wordt dat ze dus wat jij er op een maar binnen, maar zijn daar staat juist er op lange waren. Nou ja, stond dan nog wel redelijk koeltje. Misschien krijg je justjes minder als dan op het terrein. Hè. Maar goed, best ik al een uren of meer dan een uren van tevoren van de staat binnen meestal al binnen alle scootjes al ontzien. Alles is om toch maar weer te trimmen en wat zaken en denken van alles hoe lijkt zit dit? dicht bij elkaar. Het is een machtige strijd op dit moment. Het zit afrotten dicht bij elkaar. En dat maakt het mooi, toch? Jazeker, dat is om te zien prachtig. Het is nog net meer zo dat het de laatste een kwartier later binnenkomt. Nee, zij is het. Nou, we praten dadelijk nog even verder. Maar we hebben onze Tjipke, de handjedrukker, de held. Hij gaat op een paard naar je Alco rijden gaat. Nou, Alco. Alco, wel lezen hem. We komen erom. Juster hier even een vrije dag, onze Tjipke. Oftewel, hij mocht het verslag wanen en toen moest ik. Maar haar joet mat er echt onder de bak. Alco rijden gaat, dat wordt het zinstander van us Tjipke, de held, de handjedrukker. Ik zit er vreselijk zin op. Dat is juist er alle dagen zin op. Maar die Alco die kist dan wel hebben. Alco, ik weet dat niet, ja? Dat wordt een hele toer. Nou, dan ben je er al, dus Tjipke. En jij een grote mulen hebben, hè? Nou ja, Alco, de best er al begonnen. Maar ja, dan moet je de oude is het dan. Ja, vooruit. hij had nog net zo volle woen. Nee, maar juist had ik het niet in, hè, want dan doorde het zijn ding niet aan. Nee, maar ik deed er oud van. Of heb je niet fans, Alco? Ik weet het dan, heb ik fans? Want ik druk houdt er nooit een haan hoor. Bouwer! Dat is even zien. Ja. Als maar Tjipke maar zijn dij, dan had er misschien nog kans. Hoe heet ik handje drukken? Hidde, was het handje drukken? Ja. Wat is die tactiek? Ik heb geen tactiek. Nee, heb ik niet. Nee. Ik heb voetbal in de gaten, dat het lukt of net. Nou, Hoe heeft dat in de gaten? Nou, dat viel je voor. En wat is die tactiek, Alco? Dat heb ik nog niet zo praktiseerd. We zijn met Sion bezig. De handje drukken, dat over erin bij tussen. Nee, gewoon bam, klaar. 3, 2, 1, go! Godverdomme. Oh, wie dat net zo hut mutten, want er is geen wedstrijd voor zelf. Dank je. Geen spanning in. Ja, dan moeten we... Telst al, hè? 3, 2, 1. Kom Alco, kom Kirsten. De boot is mooi. Nee, nog een tweede keer, nog een tweede keer. Oh, best. De boot is echt mooi. Ja, maar ik ga een klauwen oefen vanmiddag. Ja. 3, 2, 1. Verloren zaak dit. Maar lijmsters hebben wel kracht. Dat is juist wel, hè? Ja. Nou, super. Met leeuw. De bril, waar is de bril? Ja, ik ben de bril vergeten. Oh, jere. Wij komen dadelijk nog de bril brengen. Het ging niet om de bril. Ja, weet. Heren, dan krijg je aanst een bril, ja, van Simone. Simone, kijk maar. Tjipke, het was net met mij, Alco, maar hier. Niks. De bril. Hartstikke blij mee. Ik heb je zo naast mooi op hebben. Ah, die kunnen hem op. Hidde het hem op? Ja, Hidde krijgt hem. Oké, super. Bedankt, hè. Nou ja, Tjipke met mooi weer onder de bak. Zou we zien dat we wat minder sterk vorm regelen kunnen. Morgen is het 24 graden, lekker warm. Noorderwien krijgt treien. Bij Starem op Iselmar, is dat wat? Nou, prachtig mooi, ik heb de meeste keer terug. Ja. Nou, ik heb gezien. Noord, geen golven. Geen golven? Een gate, denk ik. Een gate? Dat is van Wiggo Janner had, hoor. Ja, dat hier hongo. Ja, dat is zo. Dus het wordt weer mooi. Een Japanse stad, een gate. En gate. Japanse stad. Het gaat mooi weer Spaans. Zeker. Op de Iselmar. Ik wil je hem tierdank steeds voor de komst hierin, voor de mooie verhalen. En morgen dan ben we er weer bij de Iselmar, het Grutte Wiedewetter bij Starem. Maar het is goed, graag tot morgen. Doeg.